Boop, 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 boop. Boop. Why this mosak na mo ko prato de masas. Ay mo net vitos ropo man ni business. Ino na umanda rakos ang slapan ali falas. Van kijk hier alles net die trilles. As ons movies kyk is net kyk op spinners. Ja maar why this mosak na mo ko prato de masas. Ay mo net vitos ropo man ni business. Ino na umanda rakos ang slapan ali falas. Van kijk hier alles net die trilles. As ons movies kyk net kyk op spinners. Kijk die op oppas en kak. Als hij nog kort das kokorotten zijn op je dia geplak. Hij is een lightie en hij is fucking kak en rip. Maak die op ik wanneer dat is A. Nou dan maak op je hoofd dat zij in de regen is met K. En die trom verkracht, veel naar je. Wat is jelle maar jelle de trom verwacht. Zo ik kom van die toilet put. Dus kom recht zij in haar kak. Wat is alle in de trom verwacht. Ik kom van die toilet put. Wat ze doen is zij richtig als men niet. Zij zeggen een fucking tollie. Zoet zijn van je nippie. Zij gaan een fucking droom, wat dit zij spit. Zij lijkt dat ze een sop naar het hoog. Ze boys doen in een sop naar het hoog. En zij lijkt ze een sop naar het droog. Hij lijkt ze een stol. Hij lijkt ze een school. Ja. En zijn huis wat hij een blij is een trolley. Stoot squad 3, ayos. Stoot squad 3, ayos. Raak ik befokt, als hij tas, ik ga de skop naar je. Zij wil nog beef, maar niet dat zij lijkt zo bok naar je. Nog pa je praat, ik ga je pas met een klok naar je. Vang ik je schiet, ik ga in je kop naar je. Raak ik bijvoorbeeld de tas naar je. Ik ga je skop naar je. Zij wil nog beef, maar niet dat zij lijkt zo bok naar je. Als je nog pa je praat, ik ga je pas met een klok naar je. Vang ik je schiet, ik ga in je kop naar je. Ja, kijk hoe like Regan, ze is stompie. Ik zal je omklappen, ze is pompie. Zij lijkt, zij je Naldo. Jelle guy naar je, zij je Naldo.